Op een zaterdagmiddag hier even op het Schouwburgplein, maar wel voor een heel belangrijk ding. De Aar is er trots op dat wij elk jaar, mede dankzij 700 geweldige kelts die een mooie middag hebben op 12 februari, de Keltsmiddag van Venray, zien wij als Aar in staat om elk jaar ook een vereniging, een persoon of een stichting te steunen met hun geweldige bijdrage die zij aan Vastenavond Venray of Venray in het algemeen bijdragen. En wij zien graag dat we dit jaar de eer hebben om die bijdrage te mogen schenken aan Omroep Venray. Omroep Venray is natuurlijk een vereniging met heel veel vrijwilligers die op tij- en ontijdagen klaarstaan om de Venrayse Vastenavond groter te maken als dat die al is. En we hebben ook een bijzondere iets bij ons, namelijk ons trio. En het is de eerste keer dat het ook voorkomt dat je twee alt-adjudanten weer in het nieuwe trio hebt. En dus wat is er dan mooier om twee alt-adjudanten en tevens de nieuwe prins en een tweede Hans, noemen we hem al, de cheque te laten overhandigen. Ad, Rob namens Omroep Venray hier aanwezig. Hartstikke bedankt voor wat jullie allemaal doet. En we hopen nog heel veel jaren te mogen genieten van die geweldig mooie uitzendingen die jullie maken. Hartstikke bedankt. Oké, dankjewel. Ad, Dankjewel. deze is voor jullie. Dankjewel. Alsjeblieft. Merci. Rob. Jullie mogen ook naam natuurlijk. Ja, dankjewel. Dankjewel hè. We maken er ook nog een mooie foto van, denk ik, hè? Dat denk ik wel. Ja, maken we een mooie foto van het geheel zonder microfoon, denk ik.